Ja, zat er niet op in, hè? For your safety, your senior chemical member is... Demonstratie. Deze demonstratie in het Engels. Mocht u vragen hebben, zal die aan u gerust in het kabinet. Het vorm vastmaken, zodat de aanzet voor onze binnenlandse daling naar Alicante. Dit beveiligingsvorm vast te maken. Allee, de wiegingen. Santé. Hier het restaurant. Ja, maar het is filmen, nee, dus moet bewegen blijven, nee, dus doe maar actie. Hè. Allee. Hallo hé.
moet het nu doen. Oh nee, super. Opnieuw doen. Hup, zwaai de keer allemaal. Ja, het is film hè, ja. Het is bewegen hè. Allee, wat verdomme. Ergens in Amsterdam staat aan de bar met een glas een oude wijze man. Hij zei dat hij nog maar een paar dagen had. Dus pak het leven, pak alles en ga een meerpad. Apparaat. The bush diving is already happened. Stop die, hè? Het shirt eraan, oké? Nee? En dan is het nog met filmpje krijgen.